Goedemiddag iedereen en welkom op dit webinar. Dit webinar begint een vaste waarde te worden. Iedere vrijdag gaat Tom een van de aandelen bespreken. Vandaag, welk aandeel gaan we bespreken? Een energieaandeel, het Hallador Energy Company, als ticker HNGR. En ook dit aandeel kan via Free Stocks verhandeld worden. Dus dat zal Tom straks op zijn platform laten zien. Het is een Amerikaans aandeel die dus met Free Stocks commissievrij verhandeld kan worden. Tom, ik geef het beeld aan u en dan kan je van start gaan met de presentatie. Oké, als het goed is zien jullie nu Hallador, de website van het bedrijf. En Hallador is eigenlijk een steenkoolbedrijf. En zo vuil als je het maar kan krijgen voor wat betreft grijze energie. Daar zijn ze mee begonnen, al heel lang geleden. Het bedrijf is gefuseerd en heeft dat dingen overgenomen en bestaat al heel lang. Maar ik wilde dit bedrijf bespreken omdat je kan zien dat zelfs zo'n bedrijf als dit al bezig is met de duurzame energietransitie. Ze zijn ermee bezig. En natuurlijk, ze hebben ook nog steeds kolen, ze hebben nog kolenmijnen en ze zijn er nog mee bezig. Maar ondertussen doen ze ook al duurzame energie, want ze zien de bui wel hangen. Dat gaat er komen, dat moet er komen. Het is niet anders. Je kan het nog zo ontkennen en een deel van de politieke stroming in Amerika is het aan het ontkennen. Ja, en die komen er vanzelf wel achter, het moet anders. Omdat de grijze energie duurder wordt, maar ook er wordt nog steeds meer en meer energie gevraagd. En ja, die grijze energie gaat een keer opraken en dan moet je wel duurzame energie hebben. En als je je daar niet op voorbereidt, dan ben je straks gezien. En zelfs zo'n bedrijf als Hallador is daarmee bezig. En we gaan eens even kijken naar de summary. Het is een heel klein bedrijf, 300 miljoen is maar waard op dit moment. En de koers-winstverhouding van 13,76, geen dividend. En de target is 9. Nou, we staan nu bijna 8. Voor beurs, of nee, na beurs is de koers iets gedaald. Gisteren is hij heel zwaar omhoog gegaan. Jammer voor mij, want ik had het liever gehad dat dat even gewacht had. Want ik geef het altijd al even van tevoren door waar ik het over ga hebben. Ja, dan knalt hij 6,5% omhoog. Ja, dat is even jammer. Maar goed, we zien dat er nog wel wat ruimte zit. Maar het is niet zoveel als we naar die 12 maanden target gaan kijken. Dan moet je wel weten dat het is een target van 1 analist in dit geval. Dus dat maakt dan toch ook wel even wat uit. Het bedrijf is niet zichtbaar vanwege de fantastische rendementen. Daar heb ik hem ook niet voor gekozen. En je ziet profitability nog geen 4%, operating margin 3,5%, return on assets 4% en return on equity 8%. Dat knalt er niet uit. Waar knalt het dan wel uit? Nou, één ding is de omzet ten opzichte van de beurswaarde. 555 miljoen omzet tegen een beurswaarde, wat we net zeiden, van 300 miljoen. Ik heb laatst een aandeel besproken, dat had 1/10 omzet van de waarde van het bedrijf. Dus dan op zich is het helemaal geen slechte zaak dat je zoveel omzet hebt. Nou is de winst onbekend, maar de omzet is echt fors gedaald. Ook dat is niet goed en er is een 4% short, ook dat is niet goed. Ik ga niet zeggen dat dit een knallend aandeel is. Er zijn best wel wat zaken, ik denk van, ze hebben 105 miljoen schuld, 1,6 miljoen in kas en na belastingen een vrij kassastroom van net positief. Het is allemaal niet dat je zegt van, wow, wat mooi. Ik vind het bedrijf wel mooi, maar dat is eventjes, gaan we zo meteen kijken. Dan de aandeelhouders, de grote institutionele. Zelfs BlackRock zit hier al in met 4,3%. Dit is een heel klein bedrijf. Hè? Dus dan zou je denken dat die grote jongens als BlackRock en Vanguard, dat die er nog niet in zitten, maar die zitten er al in. Dus die zijn toch al aan het kijken van, hé, waar zijn jullie mee bezig? Hoe doen jullie dat? En wat ik ook heel aardig vond, is dat als we gaan kijken bij de insiders, dan zien we hier zelfs een insider, Wesley Charles Ray, de vierde, niet te vergissen met nummer 3, die is aan het kopen. Dus dat is op zich wel heel verrassend. Er is ook een sale op een hogere prijs dan nu. Dat is Harley Davis. En je ziet hier ook nog weer een verkoop, een aantal verkopen, maar het is allemaal dezelfde persoon. Gaan we verder omlaag, dan zie je ook weer een purchase. Davis weer.
En hier Wesley Charles. En, ja, dus er zijn directieleden die nu ook kopen. Dat is weer positief. Nou, ik heb al gezegd 1 analist. Dat is niet heel veel. Maar die analist is wel veel positiever geworden. Die had namelijk gedacht 90 dagen geleden, ze maken nog verlies. En nu zegt hij, nee, ze gaan 36 cent winst maken. En daar zit er wel iets in. En voor volgend jaar in plaats van 26 cent, 80 cent winst verwacht hij. Ja, het is jammer dat er maar 1 is. Maar goed, het is dan wel weer 1. En dan zien we ook, ik heb net al gezegd, die omzet is omlaag. Dat zien we hier. Die omzet is flink gestegen de laatste jaren. Dan zien we nu even een kentering. Ja, waar ligt dat dan aan? Ja, dat is dan toch die markt die met zo'n klein bedrijf best dat vervelend kan uitpakken. Ook maar 1 klant weg te gaan. En dan pakt dat behoorlijk uit. Dus dat is iets wat je niet kan tegenhouden. Nou, dan even terug naar de website van het bedrijf. En daar is dus hetgene wat ik zeg, dit vind ik zo mooi. Als je gaat kijken naar hun businesses, ja, als je op die website bent, Our Businesses, dan zie je dat ze de Power Company hebben. Ze hebben Renewables, ze hebben Sunrise Coal, Sunrise Energy en Logistics. Dus het is een bedrijf wat een heleboel dingen heeft. En in die zin is het een opportunistisch bedrijf. Ze pakken gewoon op waar vraag naar is. En ja, je hebt wat dat betreft niet altijd keuze. In dit geval is het zo, ze zien die transitie. Die moeten ze zelf ook in. En daarom zijn ze renewables aan het opstarten. Daar zijn ze al mee bezig. Ondertussen zijn ze dus de steenkool aan het afbouwen. Als een mijn dicht gaat, gaan ze niet opnieuw een mijn zoeken. Ze zijn nog wel olie en gas aan het zoeken. Daar zijn ze ook mee bezig. Dus het is een bedrijf in beweging. En denk ik, heel leuk bezig. Er zijn analisten, zijn daar heel erg enthousiast over. En dat kan ik ook even laten zien. En dan moet je natuurlijk wel een korreltje zout nemen. Maar hier, 48% is institutionele investors. Dat is veel voor zo'n klein bedrijf. Helder Energy, looking to continue growing, is return. Nou, oké. Solid in de laatste jaren, de winst. Earnings. Ja, nou, dus nu eventjes de beste 11 staan ze ook tussen. En zo zijn er dan een aantal zaken die best van belang zijn. Dat toch maar eventjes naar Freestocks. Ik heb hier 2 lijntjes getrokken. De middelste is de koers van nu. En de bovenste heb ik hier getrokken. Je ziet hem hier, is hij niet zo scherp, maar hier wel. Hier zie je een aantal keren is dat de weerstand geweest. Toen ging hij erover, hij ging eronder, toen is hij ook daar weer op gestuit. En laatst ook op dat niveau is hij gestuit. Dus daar zit wel een weerstand naar boven toe. En naar onder toe heb ik hier de lijn getrokken. Hier is hij niet zo heel duidelijk, maar hier dan weer wel. Hier ook en hier ook. En dan denk ik, ja, dan is die lijn belangrijk. Dan zie je dat je precies in het midden, nou ja, vrijwel precies in het midden zitten we nu. Je hoeft geen haast te hebben. Hier is het naar mijn idee zo dat er een keuze gemaakt gaat worden. Ga je omhoog of ga je omlaag? En dan is het interessant om te kijken hoe ziet het eruit als je dit korter maakt. En dan moet ik even de goede kant op draaien. Ik ben even aan het rommelen. Als je het zo ziet, of misschien zelfs zo ziet, dan ziet het er heel anders uit. Want als je dan een lijntje trekt, en dan praten we over de korte termijn, dan zou je hem zo trekken. Dus het is maar net, waar zie je het? Als je kijkt van nou, de afgelopen 3 maanden, dan moet je eens kijken, dat ziet er hartstikke leuk uit. Wat voor belegger ben je? Hoe lang wil je hierin zitten? Dit is voor de afgelopen maanden interessant. En dan heb je zoiets van, oké, als hij onder die lijn komt, en ik kan die lijn even ietsje, je kan hem nou zo letten. Maar als je onder die lijn komt, dan ben je weer weg. Nou, dan heb je al meer richting van wat wil ik. Dit vind ik geen buy and hold aandeel. Dit is echt, pak hem even op momentum. En daar kan het interessant zijn. Je ziet hier, op het moment dat de omzet omhoog gaat, gaat ook de koers omhoog. Nou, dan is even de vraag, hier ook, zie je het, de omzet omhoog, knalt hij omhoog. Hier ook nu, ja, ik weet niet wat hij morgen gaat doen. Nou, morgen is dicht, maar maandag. Maar dit ziet er voor de afgelopen tijd goed uit. Nou, daar zou je dan verder op kunnen gaan om te kijken van, hé, wat wil ik dan daarmee doen? En dan denk ik dat dit best een interessant bedrijf kan zijn om mee bezig te gaan. Als we kijken fundamenteel, denk ik dat het een bedrijf is wat over jaren nog bestaat. Maar
ze zijn wel opportunistisch. Wat voor bedrijf het dan is, dat weet ik niet. Want ze zijn makkelijk in dingen oppakken. En als je een goede directie hebt, dan is er geen enkel probleem. Als daar mensen van weggaan, dan ontstaat het probleem. Want dan heb je bedrijfsonderdelen die het kindje van een directielid waren. En ja, dan ontstaat er wel mogelijk een probleem. Want dan heb je van die weeskinderen in het bedrijf. Dat gaat nooit goed. Dus je moet dan wel hopen dat dat directiebestand, als het ware, dat dat intact blijft. En als dat zo is, dan kan zo'n bedrijf het hartstikke leuk doen. Ja, het is een nadeel dat het zo'n klein bedrijf is. Dat geeft een extra risico. En aan de andere kant, de klappers, als die er zijn, die zijn dan in dat soort kleine bedrijven. Die ineens boven water komen en dan, doordat ze zo opportunistisch zijn, een keer goed gokken. En dan keer 3 voor wat betreft de waarde en misschien wel ook de koers gaan. Ik ga er niet voorspellen dat het zo gaat zijn. Maar kijk eens ook naar dit soort bedrijven of je dat interessant vindt. Maar weet dat het risico wel hoger is als bij bedrijven die wat gevestigder zijn. Ja, dan weet je wat meer wat je hebt. Want je ziet nu, dit is eigenlijk een koolbedrijf in transitie naar een duurzaam bedrijf. Maar hoe zou je hem nu moeten noemen? Ja, dat is dan heel lastig, want dan zijn ze eigenlijk nog wel een steenkoolbedrijf en dus grijs. Maar je weet al dat ze dus serieus bezig zijn naar de toekomst toe. Dat wil je ook hebben als aandeelhouder, maar dan ben je een lange termijn aandeelhouder. En ik vind dit bedrijf, dit aandeel op dit moment niet geschikt voor een lange termijn aanbod. Daar vind ik het toch te gevaarlijk voor. Ik zou dit echt spelen op de bewegingen en daarmee kijken of je daar wat mee wil doen. Maar je moet het zelf kijken. Hè. Ik heb de aandelen zelf niet. Dus ook geen een beleggingsadvies wat ik hier nu geef. Het is puur van, nou, ik toon eens een keer waar je naar kan kijken. En doe dat dan ook, of het interessant voor je is. Maar je bepaalt zelf of je daadwerkelijk hier iets mee doet. Want ja, dit is een momentum. Het momentum kan omhoog gaan, het kan ook omlaag gaan. Maar kom niet over 3 maanden van, ja, het is nou nog maar $1 waard. En wat heb je voor advies gegeven? Ja, dit is een momentum. De stop los, heel helder. Als je hem zou doen, dan is het of deze lijn, die zou ik eerder doen, of dit onderste lijntje. En als je die dan niet doet, ja, dan ga je er pas uit op 1, ja, als die echt zou dalen. En dat moet je niet doen. En dit mag nooit een groot verlies worden. Dus als je dit doet, stop los gebruiken, snel eruit en niet blijven zitten en hopen. Beleggen is een werkwoord, het is actief, dus hier moet je echt wel op zitten. En ja, iedere dag kan, iedere week zeker, even kijken van hoe doet hij het. Ik ben geen voorstander van het invoeren van een stoploss in een systeem, want dat wordt de marketmakers misbruikt, want die weten ook waar de stoploss ligt. Die leggen dit lijntje hier ook en dit lijntje ook en dan kijken ze even, zien wat er gebeurt. Dus dat moet je niet doen, maar je moet het wel zelf onthouden. En wat ik belangrijk vind, ik vind de stoploss, je kijkt end of day, wat is de koers, is die eronder, dan doe je nog niks. De volgende dag na het eerste beursuur ga je kijken, is hij er dan nog steeds onder? Dan ben je weg. Is hij na dat eerste uur erboven, dan geldt weer gewoon het feit, als hij bij de end of day, dus aan het eind van de dag, als hij eronder is, doe je nog steeds niks. Dan kijk je de volgende dag, is hij er nog steeds onder, dan ben je eruit. Dus jouw stop los is nooit dit punt, is er altijd onder. Hou daar rekening mee. Dus het is altijd ietsje meer verlies als dat je dus in feite zou willen hebben. Maar dat is met een ingevoerde stop-loss in het systeem ook, want het is altijd de volgende tik na die eerste tik eronder. En ja, dan weet je niet waar die is. Als er een crisis is, dan is dit de eerste tik en de tweede zit hier. Heel laag. Dus vandaar dat je dat nooit uit kan sluiten. Maar niet te snel handelen. Je geeft die andere beleggers de ruimte om hun fouten in te zien, zeg ik dan altijd maar. Evelien, zijn er vragen? Ja, er was wel degelijk een vraag. Kent u het bedrijf PA Body Energy en of dat je deze twee eens met elkaar kunt vergelijken? Peabody is het, denk ik, hè? Ja. Ja, nou niet voldoende om dat nu te bespreken. Maar ik denk dat het wel aardig is om eens te kijken om die inderdaad eens te vergelijken. Dus daar wil ik naar kijken. Ik weet niet of ik dat in een webinar doe, en dat zijn we pas over een paar weken, of dat ik hem misschien even oppak als video. Maar een goede suggestie, ik schrijf hem op. Dus die ga ik eens bezien of dat inderdaad interessant is. Dankjewel.
Nou, dan ben ik er volgende week weer. Dan moeten wij nog even bespreken eigenlijk wat er volgende week gaat komen. Dat zullen we dan even mailen. Maar dan volgende week en dan daarna is het volgens mij onderhand vakantie. Maar dat weet ik niet helemaal zeker. Maar iedereen bedankt voor het kijken. En hij is voor jou, Evelien. Ja, inderdaad. Graag gedaan. Tom, hartelijk bedankt voor de analyse. Inderdaad, volgende week gaan wij nog een webinar organiseren. Ik denk dat het dan over hoe we handelen met het VriesTalks-platform is. En dan hebben we inderdaad een paar weken vakantie. Dus volgende week gaan we het VriesTalks-platform analyseren, hoe we technische indicatoren erop kunnen zetten, hoe we heel gemakkelijk onze rekening kunnen analyseren. Dus ook een zeer interessant webinar. Ik zie dat er geen verdere vragen zijn gekomen. Dus dan wens ik jullie alvast een zeer fijn weekend. Voor u hetzelfde, Tom. En tot volgende week dan. Dag. Hallo.